kleurrijke optocht in Venray. Prins Bart zingt publiek live toe. Het is vandaag 4 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. De optocht in Venray trok maandagmiddag duizenden belangstellenden. Het was voor de bezoekers langs de kant een groot feest. Tientallen kleurrijk uitgedoste groepen, duo's, eenlingen en natuurlijk ook de prinsenwagens kwamen in een langgerekte stoet voorbij. Prins Bart en zijn adjudanten Bjorn en David waren trots op een van de mooiste optochten van de laatste jaren. Ze genoten dan ook met volle teugen. Dat viel niet mee op uw leeftijd? Nee, dat viel echt niet mee. Nee. Dat was een hele prestatie. Kijk die mensen staan zo dicht bij hem. Ze laten zich aanschlaan. De bonte besjes. Bent u er misschien van bij het rond? Nee? Hier van Venray, van Pelemaas? Ja. Oh. Dit is het moment, het vaste lovensbloed. Dat sluit die Ik gaat nergens heen. Blijf bij mij. Jij geeft mij goeie zin. Dat mooi geschminkte snoetje. Zo lekker in onvel. De lach en de wazen. Dit is hemel en ken hel. Hallo. Hallo. Dit is allemaal. Wel mee als je een goede crewwagen wint. Heb ik hard nodig. Het is morgen weer voorbij. De kleuren en de klanken. De optocht is voorbij. Dit is het moment,
straks nog vastelovend, ik krieg het hartstikke kort. Maar dan gaat het gebeuren, de haas komt uit zijn hoofd. We zullen wakker blijven, 3 dagen lang uit de mond. We komen maar nu, we blijven gewoon, want het is het van de dieren, stilte wie bestaan, we komen maar nu. We blijven gewoon, vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de mond, we komen maar nu. We blijven gewoon, want het is het van de dieren, stilte wie bestaan, we komen maar nu. We blijven gewoon, vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de mond. De brandweer is tegen te komen. Een gat in de optocht, mevrouw. Is dat het eerste gat? Nee, we hebben meer gaten gehad. Vindt u van de optocht? Ja, leuk. Ik vind hem prachtig, met al dat kleurrijke gedoe. Is weer wat veranderen, maar het vult toch zo vertrouwd. Het gunt bij ons dan juksen. Ben je voor de eerste keer aan het kijken met papa en mama? Nee, Was je vorig jaar ook al hier? ja, Weet je daar nog veel van? nee. Ik sluit de springen op mijn voetjes, dan voor de wereld weer steek op. We komen maar nu, we blijven gewoon, want het is het van de dieren, stilte blijven staan, we komen maar nu. Langs de kant van de weg. Gratis wifi, dames en heren. Voor niks te gebruiken, wat je er ook mee doet, interesseert me werkelijk helemaal niks. Gratis wifi. En ik ben de wifi. Een wijfie. Is dat niet verdacht? Nee, dat valt best wel met. Mensen vinden het alleen maar leuk en die zeggen, had ik eens zoveel geoefend? Ik zeg, de ganse rit heb ik geoefend. En dit is het resultaat. Oh, het zit even niet met. Maar dat komt wel goed. Voor een paar dagen. Wetten nu wat gedoe. Je wilt eigenlijk wel, maar het komt er niet uit. Het water dat loopt niet ons schoon. Denk niet, laat zitten, laat meegaan. Hebt u al een onderwerp gezien wat u behoorlijk aansprak? Nou, net toevallig die groep van die sporters. Ook heel leuk. Ja, er zijn er te veel om op te noemen. En u kent alle sporters?
Ja, zeg maar dat schaatsen nou natuurlijk wel, want dat waren de meeste wel. Maar ik vond het wel leuk. Te dromen van wat je nog wil, maar dromen, daar blijft het dan bij. Denken die anderen, die kunnen dat wel, maar vinden, dat is niks voor mij. Denk niet, laat zitten, laat mij maar alweer. En zo kunt u het wel volhouden de hele optocht? En kijk eens wat ik heb hier. En bier en een snackje. Kan niet missen, hè. Daar halen we handig vol. Zoek van tante Mien. Doorgedreven bovenop het goeie, dan zit onderin. Zoek, zoek, ballen zoek, het liefst een ganse tring. En als hij goed getrokken is, dan gaat hij er vanzelf in. Een telder vol met energie, daar wordt flink opgeschud. Soms is het ook wel linkjes, je weet nooit hoe het lukt. Wat hangt er aan de laatste man, en weet niet wat hij mist. Dan het er in de speur, oh de ballen eruit gevist. Zoek, zoek, ballen zoek, zoek van tante Mien. Ja, ze voelen ze werken, het doet ze goed. Zoek, zoek, ballen zoek, het liefst een En hoeveel dan? Als een vis? Ja. Het enige echte vastelovensmedicijn. De grootste vis om Herselen. Ballen zoek van tante Mien. Doorgedreven bovenop. Je voelde zeker nog geen nattigheid? Helemaal niet. Ik doe me als een vis in het water hier. Het liefst een ganse tring. En als hij goed getrokken is, dan gaat hij er vanzelf in. Ik heb nog één soort vis niet gezien. Welke vis? De zoenvis.
een roetsbaan pakken. Kun jij de roetsbaan? Nee, ik snap bij jou achter het huis. Goed, doen we zo hè. Ja, heel chic hè. Prachtig georganiseerd. Ja. Geniet ervan. Ieder jaar kijken? Ieder jaar, zeker. Ja. En genieten! Ja, kikken. Prachtig weer. Blije mensen, allemaal mooi verkleed. Mooiere vastelovskleuren kunnen niet bij elkaar verzinnen. Je kunt mij niet volgen, want die groep Furros, die is al de prins van het vuil aan het volgen. En wij volgen die groep weer, dus op een gegeven moment houdt het op met volgen. Oh je wacht, pas een avond samen. En ben vooral niet te verleggen, dan geniet iedereen ervan. Ook dan zullen we wat beleven, nog mooier dan gehoopt. En met het ritme door te geven, voelen we dat alles klopt. Wat van binnen zit, dat geeft ons extra weer. Het brengt de allermooiste dag. Vastelovenmarkt, vasteloven. Ja, wat wil dit? Zwart of kleur? Wij weten het niet meer. We gaan zingen en het brengt ons bij elkaar. Vastelovenmarkt, vastelovenmarkt. Gans nimmer aan het springen op het ritme
jij of niet? Ja, tuurlijk. Het is onder de 18 hè. Ik weet van niks. Staat ieder jaar hier? Ieder jaar. Zelfde plaats altijd? Probeer ik, maar ik loop zelf normaal ook wel vaker mee. Met het korp waar de muziek komt. Waarom dit jaar niet? Nou, ik heb een beetje een leeftijd wat te zwaar. Duurt te lang. Wat is er gebeurd? Niks. En de aderen haalt het bloed. Het gaat gebeuren zoals twee. Kom maar voet dan in de glie. Wil hazen zo mooi. Vast de avond in rooi. Trek op het scherm en naar het glas. Wil hazen zo mooi. Vast de avond in rooi. Op de groente met of in de tent is het of je iemand kent. Hey Roy! Hey Roy! Hey Roy! Hey Roy! Zakken is het zakken! Doet u! Stuterbal! Ik wens u nog een fijne avond en tot morgen.